Naast een schilder wie Huisman ik een groot sammeler. Gewoon dingen hierder om te schilderen, horen gewoon omdat ze zo mooi voelen. Om fotograaf Simone van der Kooi de taak om alles wat er is goed op een foto te krijgen. Nou, het ben net de schilderijen, de werken die Jopie zelf maken had, want die ben ooit al verstlijn en daarvan weet ze heel goed wat ze hebben. Maar het ben vooral de producten die hij verzamelen had. En nou, dat is een heel breed scala om wat hij verzamelen had. Het binnen gewichten, maar ook slieden en hobbelhinders en theepotten en nou, ik kan het eigenlijk zo gek net bedenken. Het museum heeft geld gekregen van de provincie om de collectie te digitaliseren. Daarmee heeft het museum alles op een foto, maar daar moet het net bij blijven. Het is eigenlijk onderdeel van een heel groot project wat nou momenteel in Friesland bezig is. Een heel groot digitaliseringsproject om al het Friese erfgoed vers te lezen in een databank. En het uiteindelijke doel is eigenlijk om het te ontsluiten. Maar als alles online komt, is er dadelijk nog wel een reden om naar het museum te gaan. Directeur Kroeze denkt van wel. Als je het ziet en je leest het verhaal van Jopie en zijn manier waarop hij schildert, dan geeft het toch veel meer aanleiding om naar het museum te gaan, want dan moet je het gewoon ervaren. We kopen ook kleding online, zo maar zeggen, weet je wel. Maar dan moet je eigenlijk thuis ook eerst even voelen. En dan, of je stuurt het weer terug, of je blijft het behouden. Maar hier is het natuurlijk zo, je moet er echt hier naartoe om het te ervaren. Het fotograferen is zo goed als clear, maar wanneer het alles online te zien is nog net bekend.